En dit is het geheime wapen van de grondmei. Hij is net meer als een bennenwijn, maar een radar erin. Maar voor het meten van ijsdiktes een uitkomst. Er hoeft net meer een gat in het ijs en de meetresultaten binnen secuurder. Als je nu die ijsdikte gaat prikken, heb je op dit punt een precieze ijsdikte. Maar als of dat 5 meter, 10 meter verder weg is, is dan een heel andere vraag. Dus wat ik ga doen is iedere 2 centimeter een meting doen tijdens de schaats. En dus het levert een heel compleet beeld van de route waar ik overheen ben gegaan. Dat wist ik ben er vorige week in Donderen. En als nou zo'n ding bij die hand is, dan hier is dat werk natuurlijk ik onder de sneeuw, kan je dat dan ontdekken. En dan gebeuren die vervelende dingen natuurlijk net. Nee. Dus voor de veiligheid is dit systeem prima. Dan is er vanzelf de vraag dat ik de complete landelijke media van de morgen een antwoord op haar wil. Hoe dik is het ijs in de luts? Als je hier wilt kijken, is op bovenkant ijs en de onderkant ijs. En daar zit een aantal nanoseconden tussen. Ja. In dit geval ja, een stuk of 1,4 nanoseconden. En daar kan ik dus een omrekening van maken qua ijsdikte. En dat zouden dan om en erbij, dus nagel mij niet erop vast, maar hier zit het zo om de 10 centimeter. Maar ijsmeester Auke Hielkema is nog van het oude stempel. En dus giet radar of geen radar de pikhek het ijs van de lut zien. En dat valt net al. Nou, we hebben nou 10 centimeter. Dat is wel wat te meer, maar de wedstrijd zou je best trokken, denk ik. Okay. Maar dat zou we jongen even voor zeggen. Ja. Ja? Wat ben je verwachtings? Dat weet ik net. Ik doe er ik doe er niks op te zeggen? Ik wou er niks op zeggen, maar ik doe er niks op te zeggen. Oké, maar hoe ben je toch nog wat positief? Want de stemming gaat toch wat door de kant op? Gematigd optimistisch. De binnenwaaienradar is van de middag ook nog inzet op een traject van 8 kilometer op de Vluizen.